Dus ik zal zelf niet zoveel vertellen. Ik zal met name ook een aantal dingen aan Rem Koolhaas vragen. Toen spraken we elkaar net even en toen zei Rem, ja, maar het moet helemaal niet over mij gaan. Waarom ga je mij? Het moet over Sander gaan. Toen ging ik terug naar Sander. Ik zei, Sander, het moet niet over hem gaan, het moet over jou gaan. Dus vind ik het goed dat ik jou interview. En toen zag ik een hele verschrikte blik. Dat was duidelijk niet de bedoeling. Dus ik ga toch dingen vragen aan Rem. Ik zal proberen te kijken hoe ik zeg maar, het denken van jou en wat ik op heb gestoken in het boek ook kan relateren aan wat ik ken van Rem Koolhaas. Ik zie een aantal heel interessante parallellen. En die gaan verder dan het feit dat het boek eindigt met een architect die zijn vak opgeeft en uiteindelijk een kind gaat maken. Er zitten veel meer parallellen in volgens mij en daar wil ik het heel graag over hebben. Dus ga jij Rem aankondigen? Want ik wil kan ik hier blijven zitten en dan zitten we gewoon. Ja, kan ook. Ja, doen we dat. Vind ik ook goed. Dan nou, blijf ik hier. Dames en heren, Rem Koolhaas. Ik heb het wel een beetje naar je toe geschoven. Ik kreeg een pdf en niet een vast boek. Dus ik doe het even zo. Wat ik interessant vind in je boek, Sander, is de relatie tussen scheppen en het gebruik van tegenstellingen. Jij vroeg mij ook van, zou je kijken of zou je met Rem daar het gesprek over aan willen gaan? En als ik kijk naar hoe jij dat in je boek hebt gedaan, dan zie ik eigenlijk drie patronen. Er zijn drie manieren waarop jij kijkt naar de relatie tussen scheppen en tegenstellingen. En de eerste is dat je eigenlijk zegt, de hoofdpersoon zegt het niet letterlijk, maar daar begin je boek eigenlijk mee. Scheppen is in tegenstelling zijn met je omgeving. Dus je afzetten tegen de ander. De man is een man omdat hij geen vrouw is. Goed is er omdat het kwaad is. Moedig is er omdat het laf is. De cel ontstaat omdat hij zich afzet tegen zijn omgeving. Dus daar is eigenlijk het begin van scheppen, je afzetten tegen de omgeving. Een tweede patroon wat ik zie is dat je zegt, scheppen is niet zozeer het afzetten, maar is het combineren van tegenstrijdige elementen. Je combineert twee dingen die tegenstrijdig zijn aan elkaar. Je moet denken aan de anekdote van Einstein, waarvan gezegd wordt dat hij droomde dat hij van een flatgebouw afviel en een balletje in de lucht gooide en dacht, hoe kan stilstand en beweging tegelijkertijd plaatsvinden? Of Pasteur die zei, hoe kan ik iemand beter maken door hem eerst ziek te maken? Dus scheppen is daar grenzen overbruggen, grenzen eigenlijk overbruggen. En de derde is het bijna een boeddhistisch idee, waarin je eigenlijk zegt, scheppen is tegenstellingen laten verdwijnen. Doordat we voortdurend distincties maken, scheppen we eigenlijk een soort schijnwereld, zegt de boeddhist. En ze noemen dat dualiteit, hè? We zijn voortdurend bezig met tegenstellingen te maken. En de hoofdpersoon zegt ook ergens, ik ben een niet onderscheidende. En daar zegt de boeddhist zegt eigenlijk, kom pas in contact met leven als je ophoudt met voortdurend grenzen te trekken. Nou, wat ik nou zo interessant vind, is dat je eigenlijk in dat boek drie manieren ziet waarop scheppen en tegenstellingen met elkaar spelen. De eerste is, scheppen is tegenstelling zijn met je omgeving, je afzetten. De tweede is, tegenstellingen combineren. En de derde is eigenlijk, tegenstellingen opheffen. In het werk van jou, Rem, zie ik heel veel manieren van nadenken over tegenstellingen. Zijn er, bij welke van die drie voel je het meest thuis? Sorry. Ik wil in ieder geval niet beginnen zonder te zeggen dat ik een ongelooflijk van het boek genoten heb. En vooral van de moed om op bepaalde momenten en op veel momenten absurd en grandioos en opschepperig te zijn. En tegelijkertijd ongelooflijk uitdagend en zo'n rijkdom te brengen dat er al vier verschillende verhalen geweest zijn die allemaal kloppen en die met elkaar nog niet eens aantonen wat een rijkdom er in dit boek verborgen zit. Dus, Yes. Over dat denken. Ik heb natuurlijk een heel boek geschreven om dat denken daarin, wat jij zou een beetje een reis van te maken en dat uit te leggen. Dat moet je uiteindelijk moet je dat voelen in het lezen en niet verwoord krijgen in één kleine formule. Okay.
Wat ik wel, het lijkt als een heel ernstig boek op dit moment. Nee. Maar het is gewoon vrolijk. Nee, het gaat ook om het vrolijk van het leven. Maar Bart, wat ik interessant vond bij, terwijl ik ermee bezig was en heel erg bezig was met dat tegenstelling en zo, toen interviewde ik Rem en toen kwam Rem er, terwijl hij freestylend tegen mij aan het praten was, kwam hij erachter dat, of wil jij dit vertellen? Nee, maar ik heb het citaat hier. Dus Kwam hij erachter dat hij eigenlijk altijd, als hij bezig is met een gebouw, dat hij dan in een spagaat voor zichzelf opzocht. Ja. De manier waarop hij sprak over het opzoeken van een spagaat, raakte bij mij precies wat een soort motivatie voor mij is. Ik heb een pleurishekel aan het hele idee van these, antithese, synthese. Dat vind ik zoiets irritants. Dat is, en daarom vind ik die dadaïsten uiteindelijk heel leuk. Eerst dacht ik ook, die dadaïsten die dachten alleen maar van, nou, wij gaan allemaal schoppen en kapot maken en dan ertussenin ontstaat er wel wat. Ja. En zo is ook het Nederlandse, of elders ook trouwens, het debat van nu, van links en rechts. Van, nou, je gaat aan de ene kant heel hard wat roepen en dan gaan de andere kant ook heel hard wat roepen en dan in het midden komen we er wel uit. Ja. Ontzettend hekel aan gekregen. Want het is namelijk, het is niet zo, zo gaat het niet. Het is niet zoals het. He, want je laat namelijk van allemaal dingen weg. En wat jij ook hebt aangehaald en waar ik het over heb, ze zegt altijd wat een bit is. Nou, een bit is iets aan of uit, het is 0 of 1. Dan zegt bijvoorbeeld, ja, een lamp is aan of uit, dat is, wordt alleen een bit gevangen. Nee, een lamp is aan omdat hij niet uit is. Ja. Of een lamp is uit omdat hij niet aan is. Dus dat andere zit er altijd nog. En wat ik in het boek een beetje weer te doen, wat ik bij Rem herkende, was die tegenstellingen zoeken we automatisch op. We moeten er wel in gaan zitten, we kunnen niet. Alleen op het moment dat we erin zitten, ze beheersen het helemaal, dan komen we er boven. En als we er boven zijn, dan gaan we niet ertussenin, maar dan komen we er boven en dan vinden we iets nieuws. Zo werkt creatie en ideeën verzinnen. Dat heb ik heel erg bij Rem herkend. Ja, nou, laten we het hier maar laten. Ja, oké. Okay.